Mirja D. de Jong-Bril kwam in 1941 op 13-jarige leeftijd in Leeuwarden wonen, op de Nieuwe Stad 135. Samen met kleindochter Chantal bezoekt ze nu het huis weer. Otto Kuipers en Gosse Beerda van Tresor en eigenaar Ronald Wetting nemen haar mee naar binnen. Ik ga jou ook zeggen, het is leuk. Hierboven, dat was glas. En toen Wolf ondergedoken was, was er iets met de verlichting. Toen is hij er bovenop opgekropen en is hij er doorgezakt. Zo. Nou, eens even kijken. Oh, ik zie al, dit is al anders. Ja. Ik ging natuurlijk verhuizen vanuit Amsterdam naar Leeuwarden. Maar toen had ik al mijn hele Joodse familie was er nog. En ik weet dat ik heel vaak en mijn vader woonde ook nog in Amsterdam. En ik weet dat ik heel vaak vanuit Leeuwarden naar Amsterdam ging. En dan bij mijn grootmoeder en met de hele familie daar sliep. Ik heb ze altijd weer opgezocht tot het moment dat ze allemaal weggehaald zijn geworden. Ook mijn vader. En die is dus ook niet teruggekomen natuurlijk. Het entree is anders als ik het zo zie. Maar daar was de woonkamer. Oh, dat is wel dat plaatsje, ja. Daar keken ze van daaruit. Maar die woonkamer was veel groter. Mijn moeder zelf zat in het diamantvak. En in het diamantvak was eigenlijk 99% Joodse mensen toen nog met het uitbreken van de oorlog. En daardoor is mijn moeder in contact gekomen en het was, dacht ik, een zuster van Wolf Salomon, die woonde in Amsterdam. Die zat ook in dat diamantvak en zodoende die heeft mijn moeder met meneer Salomon in kennis gebracht. En die zijn dus getrouwd, kon nog net, want eind 41 was dat geloof ik, mochten christen niet met Joodse mensen trouwen. Maar mijn moeder kon gelukkig wel. Daar heb je het alweer zoiets, maar die kon met Wolf Salomon trouwen. Als ik er dan misschien nu aan terugdenk, heb ik me daar eigenlijk wel direct thuis gevoeld. Wolf Salomon had zelf nog 2 dochters ook, die ook nog thuis woonden. Dus ik kreeg ook nog een keer 2 zusters, die waren ouder als ik. 2 zusters op mijn dak, wat ik best wel leuk vond, want ik ben altijd enig kind geweest. Dus dat is wel goed overgekomen. Ik heb me daar best wel prettig gevoeld in Leeuwarden. Het is eigenlijk misschien een te lang verhaal. Ik heb daar een bepaalde cursussen gevolgd. En doordat ik dat heb gedaan, hebben ze me, en dat is via de ondergrondse gegaan, een baantje gekregen. Ik heb op kantoor gewerkt. Ik zat bij de Leeuwarden IJzermelkfabriek. Daar zat ik op kantoor. Daar heb ik gezeten tot mijn moeder opgepakt is geworden. Ik weet niet of dat bekend is, want mijn moeder heeft ook 4 weken in de gevangenis in Leeuwarden gezeten. Die is door verraad, want wij hadden zelf ook nog weer Joodse mensen uit Amsterdam, ook bij ons thuis. En dat is verraden geworden. En daar is mijn moeder dan ook voor gepakt. Met de mededeling toen ze dus in de gevangenis van Leeuwarden kwam, werd gezegd dat ze mij zochten. Ze wilden mij hebben. Woonkamer, want dat is het plaats. Waar was die woonkamer dan? Ja, zullen we eens kijken? Ik denk bijna zeker daar. Dat was de slaapkamer. Want De woonkamer, hierboven, denk ik. Ja, die woonkamer keek ik ook van binnenuit
door een raam zo in de winkel. Echt? Ja, Dan was het wel hier. Maar dit is anders. Toen is mijn moeder bij buren gegaan wij mochten geen telefoon meer hebben. Die had telefoon, die heeft mij opgebeld en die heeft gezegd, je moet naar de lijm. Je moet zorgen dat je wegkomt zo gauw mogelijk en je mag beslist niet naar huis komen. Ik heb het wel gezien op straat, ik ben wel op de fiets gaan kijken en ik heb ook gezien dat mijn moeder uiteindelijk tussen die twee lui toch mee is genomen. Eerst dan naar het Saarland, want dat was het hoofd van de Duitsers. En via bepaalde mensen ben ik in Amsterdam terechtgekomen bij een broer van mijn moeder. Die had nog 1 broer en daar kon ik gelukkig blijven, want ik wist helemaal niet meer waar ik naartoe moest. Want ik was zo'n kind van 14, 15 jaar. En als je dan een telefoontje krijgt, zorg dat je van kantoor meteen wegkomt, want ze zoeken jou. Nou, dat is er gelukkig niet gelukt. En mijn moeder heeft dus 4 weken in die gevangenis gezeten. En toen mocht ze plotseling, hup, ga er maar uit. Dit is wel goed natuurlijk, alleen ze hebben dat bij die winkel getrokken. Ja, oké, dat En snap ik. dat- Alleen, ja, dit was jouw woonkamer. Dat was de woonkamer. Ja. En dat is erbij dan? Maar dit niet. Hier was een gang. Met die toilet. En dat weet ik allemaal nog. Dit was er ook niet. Het is veranderd. Ik kan me het wel allemaal herinneren. Ik weet zelfs nog dat mijn moeder naar Den Haag bij de Duitsers is geweest om proberen de winkel toch te kunnen houden. Dat kan ik me wel herinneren. Maar toen de winkel dicht was, houten schotten zijn ervoor gekomen, hebben we er wel gewoond. En toen begon het, want toen moest Wolf Salomon, die moest zich melden, want die had een gemengd huwelijk, maar die moest zich wel melden in Friesland, dacht ik, in een kamp. Hè. Je moest voor de Duitsers, kon je ook in Nederland in een kamp werken. En toen is het begonnen dat hij is gaan onderduiken, maar gewoon thuis bij ons. Hier kom je dan echt. Maar die trappen ook, hè? Ja, dit is nog nooit gevecht. Chantal klimt met gastheer Ronald Wetting naar de zolder van het achterhuis, waar een schuilplaats is ontdekt. Dat vonden we wel heel indrukwekkend. We hadden echt zoiets van, wauw, wat is dit? Maar kwam je daar ook hier namen tegen dan? Nou, eigenlijk niet echt namen, wel een oud tekeningetje. En een nota, ik weet niet of hier nog... Nou, ik vind het heel Kleine bijzonder dat mijn voorbereiding. oma hier gewoon heeft gelopen. Ja. Dat vind ik. Ja. Nu kan ik dat, ervaar je dat. Ja. En dat vind ik, ja, ik had niet verwacht dat dat met me zou doen, maar dat doet wat met me. Maar de mensen die in huis zaten, er waren ook toen al oudere mensen uit Amsterdam, die zaten daar en door dat verraad is mijn moeder gepakt. En toen bleven achter die mensen, Wolf Salomon was ook in het huis, die zat in de schuilkelder. Ik dacht dat dat beneden in die kamer was. En dat heb ik me wel altijd afgevraagd. En dat vraag ik me vandaag de dag nog af. Hoe is dat gegaan? Hoe zijn die mensen uit dat huis gekomen? Want zelfs toen mijn moeder na die 4 weken gevangenis terugkwam en wij waren weer in het huis in Leeuwarden, was Wolf er ook plotseling weer. Die had bij andere mensen ondergedoken gezeten en die kwam weer terug en die was bij ons weer. Het zat wel goed met die houten schuttingen voor de winkel, maar ja, wat we niet aan hebben gedacht, dat daarboven buren waren waarvan 1 persoon, 1 dochter, heel veel met Duitsers ging. Dus en die hebben het naar binnen, dat is een hele verraden bedoeling geweest. Maar Wolf heeft daar verder niets mee te maken gehad. Hij had ook de naam, Wolf was zijn geboortenaam, maar hij werd Willem genoemd.
Ik kende hem als ome Willem. En die paar treetjes op kwamen we links meteen in de kamer. Dat was de slaapkamer van Wolf. Ja, precies. Dat wel. En dan Wil kon je je even dat... kijken of zit er nog iets achter? Hè? Er zit er niks achter. Nee, dat was vroeger, die trap ging door naar boven naar de boven. Ja. Ja, dat klopt. Naar die andere kamers. Ja. En naar de zolder. Klopt, ja. Toen mijn moeder terugkwam na die 4 weken gevangenis, kwam de ondergrondse erg opzetten bij ons huis. En toen had mijn moeder gezegd, ik wil het niet meer. Ook voor mij als kind. Ik was heel bang geworden, ik was weer thuis. Ik wil het niet. Toen hebben ze van de ondergrondse gezegd, als u hier niet mee akkoord gaat, dan wordt het doorgegeven aan de Duitsers en dan wordt het huis gevorderd. En toen was er geen andere kant natuurlijk dat mijn moeder er wel mee akkoord is gegaan. En zodoende zijn ze bij ons in huis geweest. Is er nou hier nog meer trap? Ja, maar die hebben ze dichtgemaakt 2 jaar terug. Ah, nou, maar die ging naar die kamer van die jongens van de ondergrondse. Ja, er zitten 2 kamers, nog 2 verdiepingen hierboven. Ja, en daar kun je niet komen zo meer. Nee, dan moeten we via ons huis. Er werd al gezegd, de Canadezen zijn vlakbij in Leeuwarden. Of voor de 15e, dat was dan de 13e of de 14e. En die zouden komen. Die zaten in een klein plaatsje in Friesland op weg naar Leeuwarden. Maar dat is toen ook mis. En er werd al gevlagd en gedaan. Dat is misgelopen, alle vlaggen weer weg. Want die Canadezen die kwamen niet. Dat kan ik me herinneren. En 2 dagen daarna kwamen ze wel. Zijn ze er toch doorgekomen. En toen kwamen ze in Leeuwarden. Ik weet, en het is misschien heel raar. Ik zie mijn moeder zitten toen we echt bevrijd waren. Ik zie mijn moeder zitten en die zat vreselijk te huilen. En dat vond ik als kind zo erg dat ik zei, mama, waarom huil je? We zijn bevrijd. En dat mijn moeder zei, laat me maar eventjes. Dat zijn een paar dingen die me wel helemaal bij zijn gebleven. Ik zie er zo zitten. Ja. Wat een